Wel, wie ben ik nu? Wat ben ik meest geweest? Fantast of omgevallen boekenkast? Genie of domme kloot? Een kakelkalf? Een kakadoris? Kwekkende clitoris? Verlosser, aanslagpleger, idioot? Barbaar, exoot of wandelende jood. Ik ben het allemaal en toch al dood. Geen bal bevalt me meer aan heel het heelal. Er is op aarde niets van pulp of waarde. Of ik heb het gezien, beproefd, betast. Gekeurd, getest, zelfs aangetast. Ja, heel soms genezen. En wat heb ik niet gelezen? Man. Geleerd en bestudeerd wis en wapenkunde, wijsbegeerte, rechten en plichten, medicijnen, zelfs vrek, theologie. En zie mij hier nu staan, dezelfde domme gek van voren aan. Al draagt een mens nog zoveel titels, doctor, professor, meester, mentor, filantroop, hij is en blijft een lelijk ding, dat geen student of puisterkop iets bij kan brengen, omdat wij simpelweg niets weten kennen. En dat vreet aan mijn hele wezen aan, mijn nut, mijn fut, de hoop iets echt te kunnen snappen, is weg, de drive om iets waars te onderwijzen, kwijt. De mensheid helpen of bekeren, pleiten. Ik heb geen nagel om aan mijn kont te krabben. Zit aan de grond en tegen het plafond. Op roem, nog kameraden, kun je mij betrappen. Welke hond leeft zoals ik? Ik zocht destijds mijn heil in horoscopen. In zotte damesbladcomplotten. Of me sjoggen samensweringsfantasieën. En als ik het vraagstuk maar doorgronden kan van ons bestaan. Waarom is er domweg niet niets? Waar komen pijn vandaan en lijden? Waarom gebukt gaan onder schuld en schaamte als men nooit helemaal zichzelf laat staan een andere mens kan kennen of verstaan? Wat hebben wij misdaan? Aan wie? Wanneer? Dat wij zo moeten dubben, dolen, boeten. Ik gaf mijn hand, mijn hart, mijn lever, ja, elk orgaan aan alles wat mij van die last verlost. Oh ja, gedaan met piekeren en praktiseren. Nooit meer in kalm, klam, bitter zweet proberen. Verwoorden wat zich niet verwoorden laat. Dat plots de diepste samenhang der dingen zichzelf en helder aan mij op zou dringen. Het raadsel van de oorsprong liet zich schetsen en ik niet langer uit mijn nek moest kletsen. Maar hoe? Alleen al de gedachte maakt mij moe. Waar is de tijd? Wie brengt hem weer? Dat ik nog bulkte van de dadendrang, nog zong. Zong? Dat lied na schunnig lied mijn mond ontsprong, als uit een onuitputtelijke bron. De schittering waarin mijn wereld blonk, de glittersluier die je overhing, waardoor de goorste kamer eens een salon. Het lelijkste vod een glanzende japon. De domste drol een bolleboos kon lijken. En die betovering nooit overging. Eén bloem scheen alle fasen al te vullen. Elk lekker smoeltje straalde als een zon en smeekte om de zondige verovering. Van mondje, kontje, lontje,
lang of kort, waarheen verdween de roes van mijn jong leven. Ja, ook toen ik niets bezat, maar alles kon. Mijn kapitaal bestond uit zoeken naar de waarheid en geloven in de toekomst. Maar waar haal ik haar opnieuw vandaan? Die kracht in liefde, lust, zelfs haat. Dat puur natuur vermogen ongeremd tot op het bot te existeren zonder angst of twijfel. Zonder toekoor en te denken, enkel en alleen voelen. Oh, please. Geef mij mijn jeugd retour. Maar zonder dat het wonder dit keer wordt onttoverd door de klacht, de klucht, genaamd mijn oude dag. Intussen heb ik mij wel begraven in deze wandkast van de hel. Mijn cel. Mijn lab. Vergeetput van de wetenschap. Mijn vloek. Van vloer tot zoldering bekleed met boeken als melaatsen met hun zweren. Verstikt, verstoft, verlullenbroekt, vergiftigd. Ik word door luizen, wormen, muizen meer bezocht dan door gezonde tocht. Zelfs licht. Ik haat ze. Mijn microscoop, mijn kolven, mijn handschoentjes, mijn mondkapjes, mijn schotjes, mijn buisjes en sondes, mijn pillen, pipetjes, plaatjes, kweekjes en pincetjes, mijn vijzels om insectjes in te pletten, mijn schapenschedels en mijn kattenklootjes, mijn paardenpielen en mijn rattenvratjes. Als onder martelwerktuig raak ik bedolven door instrumenten, zakken bloed, skeletten. Ja, alleen ze hier, kijk goed, mij op het lijf geschreven, mijn reservaat, mijn biotoop, mijn leven. En dan vraag ik mij af waarom mijn hart soms barst van de pijn, zelfs amper slaat en mij steeds meer de zin van ieder zijn ontgaat. Genoeg. Breek los, vlieg op de wijde wereld in. Terug naar de natuur, de ware kern. Waarom als deze wijsheid kon verwekken, word ik zozeer verteerd door machteloosheid? Weet ik nog steeds zo weinig af van alles. En ik draag dat onbehagen heus niet alleen. Wie koopt vandaag de dag nog een encyclopedie? Wie loopt nog vroom te hoop voor filosofen? Het is passé. Niet één traktaat vol krabbels kan doseren wat sterren op het canvas van de kosmos al eeuwenlang kalligraferen. Naast dat kolossaal geheim zijn wij te klein. Fini. Voortaan gehoorzaam ik alleen hieraan. Wij moeten leren leven als een panter in de rimboe doet. Zonder ooit de jungle of zichzelf in vraag te stellen, zijn existentie haast terloops bewijzend door vrij van wroeging in een prooi te bijten en zonder zorg, hoe vreemd het ook mag klinken, te drinken van vreemd bloed. Al was het wijn. Maar leef! Leef! Leef dan toch eens tegen, wat rest er anders? Mijn beste jaren gingen op aan studie. En hoe word ik beloond? Met moedeloosheid. Met vreed besef dat ik geen zier beteken. Mijn tijd en idealen heb verspild. De mensheid heeft zichzelf te lang beteugeld door verliefd te zijn op haar eigen peinzen.
Ook ik was te lang dienstbaar, te bescheiden. Ik moet de ketens van mijn kennis doorbreken. Ik moet mijn weten redden door het te bestrijden. En mijn vals geweten ook. Bevrijding, radicaal, is dat men meer, niet minder, zijn begeerders durft te bevredigen. De panacee van alle wereldkwalen? Voor iedereen meer vrijheid, zonder grenzen. Men wordt pas weer de meester van zichzelf door alle wetten buitenspel te zetten. De toekomst is de mateloze mens. Die zonder vrees durft accepteren wat wij zijn. Een wezen tussen God en zwijn. Dat zich niet schaamt om God en zwijn te zijn.